Ik heb heel lang alleen gespeeld. Toen ben ik hier ook een keer geweest. En sinds een jaar en een aantal maanden hebben we net berekend, heb ik deze erbij. En dat geeft gewoon zoveel meer energie. En dan is er weer zoveel nieuws te ontdekken. Dus heel druk bezig en heel lekker bezig ook. Hoe heb je deze heren weten te lokken? Ja, deze zijn allemaal... Het grappige is, ik ken ze zeg maar allemaal los van elkaar al heel lang. Okay. Tom en ik hebben op dezelfde school gezeten. Gijs zijn ouders en mijn ouders waren altijd bevriend. Dus wij hebben elkaar op kinderfeestjes nog gezien vroeger. Ja. En Marijn ken ik al heel lang van de Groningse muzikantenkringen. Maar we zijn eigenlijk nooit echt veel met elkaar in contact geweest. En los van elkaar vormt het een heel leuke club. Ik denk dat ik toen heel erg graag iets wilde uitbrengen. Beetje zoeken ook nog wel wat? Zeker heel erg zoekende. En heel moeilijk vond om te kiezen hoe ik dat dan wilde doen. En inmiddels ben ik al een tijdje aan het samenwerken met Harmen Ridderbos van It's a Bear Studio. Hij zat bij Town of Saints. En hij en ik, wij kunnen heel goed samen liedjes eigenlijk tot een volgend niveau brengen. En daar heeft hij een groot aandeel in. En naar aanleiding daarvan eigenlijk dacht ik, ja, maar dit moet gewoon met band. Hier heb ik gewoon meer muzikanten bij nodig. En zo kunnen we het meer tot leven brengen. Dus in die zin, muzikaal gezien, zeker een andere Robin. Ja, wat zijn de plannen? We willen heel graag... we gaan nog een keer wat opnemen in mei. En we hebben het erover om dan een plaat te maken ook. En daar dan ook een release party bij te doen. Dat heb ik nog nooit gedaan. Dat vind ik rete spannend. Helemaal heel gezellig hoor. Ja? Hapjes, drankjes en een beetje spel. Ja. Dan bij deze uitgenodigd, graag. Want dan heb ik in ieder geval alvast 1 iemand. Geef mij de schuld. Is goed. Ja. Ik hou je eraan. Nee, maar gewoon lekker schrijven dus, studio in. Ja. En zoveel mogelijk spelen, neem ik aan? Absoluut, ja. Ja, zoveel mogelijk spelen. En we zijn al best wel lekker bezig. We mochten al op Eurosonic staan en op Noorderzon. We hebben op Grote Markt gespeeld. Dus we hebben echt al best wel heel gave dingen gedaan. Dus we blijven proberen. En nou ja, bijvoorbeeld Marijn en ik zitten ook best vaak als de rest bijvoorbeeld een keer niet kan repeteren. Gaan wij lekker even met laptopjes. En dan gaan we plannen maken. Daar is Marijn ook heel goed in. Om dan maar gewoon dingen in de toekomst te blijven zetten. En dat merk ik sowieso met die band. Ik ben nu niet meer alleen verantwoordelijk voor mijn eigen dingetje. Dus ik moet ook gewoon een beetje actie in de taxi. En dat vind ik heel erg een verantwoordelijkheid, maar ook heel leuk.